Is het al 9 uur? Nog 1 minuut. Goedemorgen, Friese liefhebbers en fokkers. Wij zijn blij jullie welkom te heten op deze zonovergoten dag. Jammer van het aantal en de deelnemers natuurlijk. Dat heeft te maken met de tendens van tegenwoordig, van de locatiekeuring, et cetera. Maar desalniettemin gaan wij vol goede moed aan de 24e Fokdag van Limburg beginnen. Wij wensen alle deelnemers heel veel succes, alle voorbrengers en mensen die dit mogelijk hebben gemaakt vandaag. En toi toi toi, veel succes.
Welkom hier op de Fokdag in Limburg. We zijn vandaag gestart met het entertje, nummer 5. Enter is royaal ontwikkeld, ook lang gelijnd. Goed schouder ligt erin, ook een lang kruis. Rug is voldoende sterk. Rastype heeft een mooie verticale hals. Het hoofd is voldoende edel. Beenwerk heeft veel hardheid, is ook voldoende correct gesteld. Het achterbeen is wel gehoekt. De stap is hij krachtig, maar hadden we graag iets meer ruimte en souplesse gezien. De draf heeft hij ook voldoende kracht. Hadden we graag ook iets meer balans en iets meer draging en souplesse gezien. Totaliteit krijgt dit enter vandaag een tweede premie. Gefeliciteerd. Good morning, people abroad. We start today with enter number 5. This is good developed 1-year-old. He's long-lined, a good shoulder, a long croup. The back is sufficient. The racial type is a nice outstanding neck. The head is noble enough. The quality of the leg is hard and the straightness is good. He's sickle-togged in the hind leg. The walk is powerful, but we could have more reach and suppleness. The trot also powerful enough. We like to see more flotation and balance. So overall, he gets a second premium.
tweede premie of zelfs sterverklaring met een eerste premie. Op het moment dat de paarden individueel beoordeeld zijn en ze worden uitgenodigd om terug te komen aan het einde van de rubriek, is er al een grote kans op een primering. Dus hebben wij in de baan catalogus nummer 7, Wietske van de Heikant. Zij is een dochter van Rindert uit een kroonsport dubbel A-merrie van Stendert. Die nu in de baan staan, dat zijn de heer Jan Hellings, mevrouw Ulrike Bijsner en de heer Manuel Gasseling. Er staat nog een vierde persoon in de baan. Dat is een stagiaire van de koepelvereniging Fokkerijzaken. Zij loopt vandaag stage bij het Fries Paardenstamboek. Op het toiletteren van de paarden. Het is natuurlijk al enkele jaren verboden om de oren uit te scheren. Dat geldt nu ook voor de tastharen, met name rond de mond en de ogen. Daar wordt vanaf dit seizoen op gehandhaafd. Dus daar wordt wat strenger op gelet in het kader van het dierenwelzijn.
Oké, rubriek 5. Paard nummer 7 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat. Mooi edel hoofd erop heeft. Ook een verticale hals. Een mooi behang erop. In de bouw hadden we hem graag iets langer gelijnd zien. Ook iets sterker in de bovenlijn. Het kruis is wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, maar we hadden hem graag correcter gezien in de voorbenen. De stap is voldoende ruim en actief. De draf heeft ook wel voldoende ruimte. We hadden hem graag iets meer zijn reizen. Hij blijft een beetje op een voorhand. Beweging is voldoende, maar ik ga even een beetje omstaan. Dan is de verbinding een beetje beter. De beweging is voldoende, maar de correctheid in de benen en ook de bouw weerhouden van een primering. Dus dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Category 5, the 4-year-old for full book, the number 7. Is a nice racial type, has a noble head, a long neck, also a lot of manes. The conformation we like to see more long-lined. He's also a little bit weak in the back and sloping in the croup. The quality of the leg is sufficient. The straightness in the forelegs could be better. The walk is good reach and enough rhythm. The trot also good reach, but we like to see him more go uphill and bringing the hind leg under the body. The movements are sufficient, but the straightness in the legs and the conformation keep him from premie. So we take him this one in the stud book without premie. Nummer 7, we vervolgen het programma met catalogus nummer 8. Fabienne J.L. Zij is een dochter. Ik kom de vader hier niet tegen in het boekje zo snel. Ik zie het inderdaad, een dochter van Door uit een stamboekmerrie van Feit.
paard nummer 8 in de baan. Zijn paard dat hadden we toch graag iets rijker in het rastype gezien. Hij miste oprichting, had ook wat meer uitstraling in het hoofd mogen hebben. In de bouw heeft hij een goede romprichting. Hij is heel strak in de bovenlijn. Het kruis heeft voldoende ligging. Beenwerk heeft voldoende hardheid. Hij had ook graag wat royalere hoeven gezien, ook wat meer lengte in de koten. Hij is voldoende rechtgesteld. In de bewegingen missen we toch de regelmaat en de kracht vandaag. Dus gezien de beperking in de beweging kunnen we vandaag dit paard helaas niet opnemen. Horse number 8. We like to see horse number 8 richer in the racial type. He's lacking the off-standing neck and also the head could be nobler. The conformation, he has a good body line, but he's very straight in the top line. The quality of the legs is sufficient, also the straightness, but he has small hooves and could also have more length in the pastern. The walk and the trot today is lacking the regularity and also the power, so because the movement, we cannot take this horse in the stud today. Geef ik dadelijk het woord aan de heer Jan Hellings, voorzitter van de jury. Automatisch is catalogus nummer 6 de beste 4 jaar en oudere veulenboekmerrie van deze keuring, ongeacht de primering. Ja, dank u wel. De rubriek 5, 4-jarige en oudere veulenboekpaarden. We hebben hier 3 paarden gekeurd. Nummer 6 is terug voor primering. Paard dat in het rastype iets rijker in de voorhand komt. De hals is iets horizontaal gesteld. In de bouw heeft hij een goed schouder. De bovenlijn is voldoende sterk. Ook een goede ligging van het kruis. Beenwerk heeft goede hardheid. Beenwerk heeft goede hardheid. Is ook voldoende correct gesteld. Ietsjes toontredend van voor. De stap is actief en goede tak erin. Voldoende ruimte. De draf heeft hij heel goed achterbeengebruik. Heeft hij goede balans. Ook veel buiging in het achterbeen. Kon het voorbeen nog net ietsjes meer uitleggen. Maar gezien zijn goede draf, dat compenseert op het rastype. En wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek. Sterverklaar met een tweede premie. Gefeliciteerd. Category 5, the 4-year-old full book. Number 6 is back from premium. It's a sufficient racial type. The neck could be more vertical. The conformation is good shoulder. Top line is sufficient. Also good croup. The quality of legs is also good. The straightness is sufficient.
The walk is active and a good rhythm. Could be have a little bit more reach. The trot has a powerful hind leg. Is a good balance because of the good trot that compensates for the racial type. So this one becomes in the stud book a star with a second premium. Dus de felicitaties voor Fleur van Kempen met haar nieuwe stermerrie, tweede premie, Lopke C. En na deze rubriek vervolgen we het programma met rubriek nummer 6. De opnames van de 3 jaar en oudere merries. Daarvoor hebben we catalogus nummer 9 en 16 nodig. Paarden worden allemaal van tevoren gemeten. En ook deze paarden, aangezien het Veulenboek paarden zijn, komen in eerste instantie instap in de groep de baan in. Zoals gezegd, u heeft haar natuurlijk al lang herkend. Naast mij Ingrid Truijens. Een heel bekend gezicht op de fokdagen, dressuurwedstrijden. Eigenlijk alles wat met Friese paarden te maken heeft. Ben je een beetje aan het genieten, Ingrid? Heerlijk. Mag prachtig weer en het is gewoon een leuke vereniging. En ze verdienen eigenlijk veel meer deelnemers dan er vandaag zijn. En dat vind ik het jammere. Ja, dat is inderdaad een dingetje. Maar laten we vandaag voor kwaliteit gaan. En ik weet zeker dat jij die kwaliteit prachtig weet vast te leggen op de foto. We gaan er weer van genieten. Dankjewel. Ik doe mijn best.
Fort Merry, Goedelen. En zij is weer een dochter van Pier. Nou, mijn overbuurman Boer, die met zijn boekhouding.
Rubriek 6. Driejarige veulenboekmerries. Paard nummer 9. Paard dat goed in het rastype staat. Mooi verticaal halsstrop heeft, voldoende edel hoofd. Ook in de bouw, modern gebouw, dus een goede romprichting, hoogbenig. Kon iets meer langgelijndheid hebben. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook voldoende rechtgesteld. De stap is ruim, heeft hij ook veel activiteit, mochten we maar meer souplesse hebben. In een draf is hij lichtvoetig, maar heeft hij toch moeite met de regelmaat. Dit is toch een stuk een beperkte factor, gezien daardoor wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Horse number 9 is a nice racial type, nice offstanding neck. Head is noble enough, is a modern type of horse. Good body line, long legs, could be a little bit more long length. The quality of the legs is sufficient, all there's a good straightness. The walk has a good reach, is active, should have more suppleness in the trot. She's light-feeded, but she's lacking the regularity. So today we take this one in the stud book without premie. En we vervolgen rubriek nummer 6 met catalogus nummer 11 nu in de baan. Chiara Tialda Damben. Zij is een dochter van Julius uit een kroon dubbel A-merrie van Bartelen.
Nodigt om aan het eind van de rubriek terug te komen voor primering. En nummer 10 is Lienke A.J. Zij is een dochter van Tide uit een stermerrie van Monte.
om aan het eind van de rubriek terug te komen voor de primering. Ontbrekend in deze rubriek zijn catalogus nummer 13 en nummer 15. Dus die gaan we vandaag niet zien. En nu hebben we catalogus nummer 12 in de baan. Dat is Lot van de Meijkade. Zij is een dochter van Menne uit een stermerrie van Tjalle.
Bijhouden. Ook catalogus nummer 12 gaan we daar terugzien voor de primering. Hier heb ik bij mij staan Wil Thijssen, u natuurlijk allemaal bekend. Op zijn vrije dag komt hij lekker hier in het Limburgse, waar hij natuurlijk zelf ook vandaan komt, paarden kijken. Een beetje aan het genieten, Wil? Ja, heel erg aan het genieten. Mooi weer, mooie accommodatie en nu ook leuk driejarigen. Ja. En hoe vind je het dat we vanuit de Peelbergen weer terug zijn op het oude nest de Vosberg? Nou, de Peelbergen was natuurlijk toch een toplocatie, maar een hele grote locatie. Iets anoniemer als je daar was. Dit is natuurlijk toch, laten we zeggen, intiemer. Heel mooi terrein. En de baan is heel mooi aangepast. We hebben nu ook een heel goede bodem hier. Dus dat is een uitstekende locatie. Ja, het is een beetje Vosberg 2.0 geworden. Zoals gezegd, een prachtige locatie, goede bodem. En hopelijk hele mooie, goede resultaten vandaag op onze Fokdag. Nummer 14, Liefke van der Vaart. Liefke is een dochter van Mijnte uit een dubbel A-stermerrie van Jelke. En bij deze willen we graag vanuit het Limburgse Wies van der Vaart heel veel beterschap wensen op dit moment voor behandeling in Mexico. Ik weet dat ze kijkt via de livestream. Veel succes vandaag met je merrie hier in de baan, Wies. En heel veel succes met je gezondheid.
13 en 15 hebben we met catalogus nummer 16 alweer het laatste paard van deze rubriek in de baan. En catalogus nummer 16 is Jitske. Zij is een dochter van Tide uit een stermerrie van Beert. Driejarige Veulenboekmerries, oftewel de Koninginnenrubriek, is gesponsord door Dierenartsenpraktijk Van El. Dierenartsenpraktijk Van El, welke gespecialiseerd is in het begeleiden van uw merries en natuurlijk ook gespecialiseerd zijn in embryo's. Dus Dierenartsenpraktijk Van El, sponsor van deze Koninginnenrubriek.
primering. En dan gaat het nu spannend worden in welke voorlopige kwaliteitsvolgorde deze 5 paarden terug gaan komen. En ik heb de voorlopige volgorde voor u. Binnen mag komen nummer 12, gevolgd door nummer 11, 16, 10 en 14. Ik herhaal nog even nummer 12, 11, 16, 10 en 14. Loopt nog na. Blijft de volgorde zo? Klopt de primering? En dan gaan de paarden dadelijk voorzien worden van commentaar. Dat gaan we doen van achter naar voren. Zodat enigszins wordt opgebouwd de climax van het hoogst geplaatste paard.
Dus nummer 14 mag 1 plaats omhoog. Dus ze zijn eruit. Het woord aan Jan. Ja. Ja. Ja, dankjewel. We hebben hier de 3-jarige Veulenboekmerries. We hebben hier 5 paarden terug voor premiering. Op de 5e plaats nummer 10. Paard dat heel goed in het rastype staat. Mooi sprekend hoofd heeft. Goed gevormde hals. De hals is wel wat zwaar. Hij is mooi evenredig gebouwd, ook goed gesloten. Misschien iets rijk in conditie. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. We hadden hem graag iets meer hardheid gezien. De stap voldoende ruim, mocht hij iets meer tact laten zien. En draf heeft hij ook voldoende ruimte, voldoende kracht, maar daar toch iets meer dragend vermogen en iets meer reizen in de voorhand. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Paard nummer 14. Paard dat goed in het rastype staat, veel behang erop heeft, een lange hals, mocht iets meer oprichting hebben. En de bouw voldoende lange lijnt, kon iets sterker in de middenhand. Iets sterker in de middenhand. Beenwerk heeft goede kwaliteit. De stap is actief, ruim, heeft ook goede souplesse. Ook de draf heeft hij goed gebruik van het achterbeen. We hadden hem graag nog iets meer zien reizen in de voorhand, maar heeft voldoende balans. Gezien zijn goede beweging wordt dit paard opgenomen en tevens sterverklaard met een 2e premie. Paard nummer 16. Paard met veel rasuitstraling. Een edel hoofd erop, lange hals. In de bouw is hij hoogbenig, heeft hij goede romprichting. Hadden we graag toch wel wat sterker gezien in de middenhand, ook met name de lende kruisaansluiting. Beenwerk is goede hardheid. De hoeven konden iets correcter. De stap heeft hij ook veel ruimte en een goede lossigheid. En draf heeft hij ook veel ruimte, voldoende draging. We hadden hem graag ook iets meer het achterbeen zien omtreden, maar heeft toch voldoende balans. En daarom wordt hij vandaag opgenomen in het stamboek ster met een 2e premie. Paard nummer 11. Paard dat modern gebouwd is. Mooie romprichting, opwaarts gebouwd, sterke bovenlijn heeft. Ook een type voldoende uitstraling, mocht hij iets meer luxe hebben. Een beenwerk, voldoende hardheid, wel wat gehoekt in het achterbeen. De stap heeft voldoende ruimte en een draf waardeert dit paard zich ook op. Heeft goed gebruik van het achterbeen, klimt er mooi in. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek en ster met een 2e premie. De gehoektheid van het achterbeen weerhoudt hem van de 1e premie. Dan hebben we paard nummer 12 op kop. Paard ook lang gelijnd.
Ook goed in het rastype, veel royale voorhand. Het hoofd is ietsjes lang. Beenwerk heeft veel hardheid, is wel iets grof op de sprongen. Paard stapt heel makkelijk met veel ruimte en souplesse. Ook in een draf klimt hij er mooi in. Heeft hij veel vermogen, kan hij makkelijk schakelen. En gezien de goede beweging wordt dit paard opgenomen en sterverklaard met een eerste premie. Eigenaar gefeliciteerd. The trio on all foal books. We have 5 back for premie. On the 5th place, number 10. The good racial type, also a good conformation. The quality of the leg could be better. The walk could have more rhythm. The reach is sufficient. The trot is also a good reach, but should have more power and more balance. So this one is taken in the stud book with a 3rd premie. On the 4th place, number 14. Nice racial type, long neck, could be more vertical. The conformation is sufficient. It could be a little bit built more uphill. The quality of the leg is also good. He has a good walk, a good reach. The trot is also good reach, good action in the hind leg. So because he's good movements, he comes a star with the 2nd premie. On the 3rd place, number 16. A nice racial type, noble head, long neck, the conformation and long legs. Could be stronger in the back. The legs are hard and straight. The walk is also good reach and good, powerful enough. The trot has also good reach. He's going uphill sufficiently and going uphill. So overall, stud book star with the 2nd premie. And number 11. Modern type of horse is built uphill. Also the racial type is sufficient. He's a little bit long in the head. The quality of the leg is good, but he's very sickle-tongued in the hind leg. He has a good walk, good rhythm, and reach is good enough. Also on the trot, he's going uphill. He has a very powerful hind leg. So this one is taken in the stud book star with the 2nd premie. Then on the 1st place, number 12. Long-lined horse, but strong in the connections. Also good racial type, nice vertical, off-standing neck. Quality of the legs is good. The walk is very good, good reach, good rhythm, and lots of power. And especially in the trot, he's going uphill. He has power from behind. He can accelerate, and there is a lot of balance. So this one becomes stud book star with the 1st premie. Resultaat: 3 nieuwbakken stermerries met een 2e premie en een prachtig koppaard. In catalogus nummer 12 ster geworden met een 1e premie. Dus de felicitaties voor Willem Lokhorst, stal de Meikade. En er komt nog een prachtige stalplaat bij, meneer de voorzitter. Nummer 12, Lot van de Meikade, een jonge mennendochter uit een stermerrie van Tjalle. En Willem is natuurlijk een zeer gewaardeerd lid van onze fokvereniging. Maar natuurlijk ook Stal de Meikade een heel erg gewaardeerd sponsor. Willem, hoe voelt het? Went het ooit? Went nooit, blijft altijd mooi. En vooral eigen fok. En even de baan zien sjouwen, dat is kippenvel, mooi. Goed, hè? Het ging ook echt heel erg prachtig. Wat vind je van de locatie hier? Ik vind het een toplocatie. Volgend jaar maar weer hier. Dat klinkt goed. Dus wilt u ook een 1e premie? Ik zou zeggen, kom volgend jaar hier naartoe. En we gaan natuurlijk genieten van een prachtige ereronde. We pakken eerst even de stamboekmerrie. Gevolgd door de 3 tweede premie stermerries. En afsluitend de baan alleen voor nummer 12. Lot van de Meikade. Geniet ervan.
mag nog een keer extra voor Lot van der Meijkade. Eerste premiester, proficiat. Vanmiddag nog terugzien voor het kampioenschap. We gaan verder met rubriek 7, de rubriek graadverhoging. Stamboek Merrie die gaat kijken of ze een gooi kan doen naar het sterpredicaat. En dat is catalogus nummer 17. Nummer 17, dat is Eliana van Broukhuizen. Zij is een jonge epke uit een stamboek model Triple A Merrie van Fabe.
Haar rubriek maakt haar natuurlijk ook de beste van de rubriek graadverhoging. Maar we gaan kijken of we het nog wat mooier kunnen maken. Het woord is aan Jan. Ja, dankjewel Jolanda. Rubriek 7, de graadverhoging, dus 1 deelname, nummer 17. Paard dat goed in trastype staat, veel behang erop heeft, mooie lange voorpluk, dat is wat we graag zien. Ook edelhoofd, een hals heeft hij voldoende lengte, we hadden graag iets meer kap gezien. De bouw, een goede romprichting, ook hoogbenig. En de aansluitingen kon hij wel wat sterker zijn, hij mist een beetje de bespiering in de bovenlijn. Beenwerk is voldoende rechtgesteld, ook goede hardheid erin. De stap is ruim en een goede takt. We hadden graag iets meer kracht in gezien. In de draf heeft hij ook ruime passen. Heeft hij veel buiging in de gewrichten. Is wel iets traag, maar gaat toch goed opwaarts. In totaliteit wordt dit paard vandaag beloond met een tweede premie en daardoor sterk verklaard. Category 7 for upgrading. There's one entry, number 17, a horse with a nice racial type and lots of manes. Also a noble head. The neck is long but could be more arched. The conformation had a good body line. He has long legs. They could be stronger in the top line. He's lacking the musculation. The quality of the legs is good. Also the straightness is good. The walk has a good reach, good rhythm. Could have more power. Also the trot has a good reach. Makes long strikes and a lot of action in the joints. He could have a little quicker hind leg, but overall he comes star with the second premium. Nou, beste van de rubriek worden was vandaag misschien niet zo moeilijk. Ster worden is het altijd wel. Dus een geweldige felicitatie voor de eigenaren van catalogus nummer 17. Zijn ze aanwezig of zijn ze vertegenwoordigd vandaag? Want ook voor dit paard natuurlijk de felicitaties, bloemen en de mooie stalplaat. En jij geeft ze wel door richting Frankrijk. Even een fotootje. Frank, even omdraaien. En natuurlijk een mooie ereronde voor deze graadverhoging naar ster tweede premie. Eliana van Broekhuizen. En de felicitaties gaan naar Frankrijk. Eule Frison d'Amem in Manetrol. En meneer de voorzitter, een beetje tevreden met het verloop? Ik vind het geweldig. Het is een geweldige mooie dag. Ideaal voor de keuren en ook goede resultaten. Dus ik zou zeggen, mensen, schroom niet voor volgend jaar en zorg dat we een royaal aantal paarden krijgen voor de volgende keuring. Regel jij dan ook weer zo'n heerlijk weer? Dat gaan we doen. Nou, na die toezegging gaan we verder met de rubriek 8. Dat is de rubriek voor de 4 tot en met 6-jarige stermerries. Daarvoor hebben we 3 paarden in de baan. Die komen niet eerst in een groep. Dus de oproep is voor catalogus nummer 18 om richting de baan te komen.
Isabel de Roos. Zij is een dochter van Beert uit een sterpreferente merrie van Tjerk. Premie. Want een eerste premie betekent een uitnodiging voor de centrale keuring, waar de mogelijkheid is om voorlopig of definitief kroon te worden. En catalogus nummer 18 is klaar. Mag na deze rubriek terugkomen voor primering. En de baan is bijna vrij voor catalogus nummer 19. Van de Dembro Stables in de baan. Zij is een dochter van Alwin uit een stamboek model preferent AA merrie van Beert.
En als laatste paard in deze rubriek krijgen we catalogus nummer 20. Elien RS van Top en Twel. Zij is een onderdochter uit een Ster Sport Dubbel A-merrie van Heidse.
tijdsvolgorde. Volgorde nummer 19, nummer 18 en nummer 20. Zoals gezegd, stermerries op de keuring proberen een eerste premie te halen, kunnen nooit gedegradeerd worden. Stermerrie blijf je voor het leven. Of je moet natuurlijk een upgrade kunnen krijgen. Eerst een eerste premie, dan een uitnodiging voor de centrale keuring, waar mogelijk het voorlopig kroonpredicaat voor deze jonge merries wacht. Naar voren besproken worden. Jan gaat daar het woord van voeren. Hij kijkt nog even. Hij wikt nog even. Oh, ze zijn eruit. Het woord is aan Jan. Ja, dankjewel. Even de goede verbinding opzoeken. Oké, we hebben hier 3 paarden, 3 stermerries. Dat is altijd een mooie rubriek voor het keuren. Kijken hoe ze zich bewaard hebben. Op de derde plaats nummer 20. Een mooie rassige merrie. Mooie front erop. Mooie gevormde hals. Ook veel behang. Edel hoofdje. In de bouw goede romprichting. We hadden toch graag de middenhand sterker gezien. Met name de lende kruisaansluiting kon sterker. Beenwerk heeft voldoende hardheid, ook voldoende correctheid. De stap is voldoende ruim, we hadden daar toch graag iets meer souplesse in gezien. De draf is krachtig, heeft veel actie in het achterbeen, maar blijft toch een beetje veel op de voorhand. En het voorbeen mocht ook verder uitgelegd worden. Mooie merrie, maar voor een eerste premie vandaag onvoldoende. Dan op tweede plaats nummer 18. Ook een merrie die goed in het rastype staat. Edel hoofd op heeft staan. Goed behang in de bouw. Ook correct gebouwd dus. Beenwerk heeft veel hardheid en zijn rechtgesteld. De stap hadden we graag iets meer ruimte gezien, ook iets meer kracht. Mocht ook wel meer doortreden. De draf is je wel opwaarts, maar moet je achter meer omtreden, meer gaan zitten.
Dus een mooie merrie, maar geen uitnodiging voor de centrale keuring. Dan nummer 19. Een merrie met heel veel statuur. Kijkt mooi de wereld in. Heel veel front erop. Ook hoogbenig, lang gelijnd. Correct gebouwd. Beenwerk heeft royale hoeven. Ook goede hardheid. De stap was toch een beetje een aandachtspunt. We hebben hem even de tijd gegeven dat als hij een beetje zich gaat ontspannen, dan komt er wel voldoende ruimte en souplesse in. Het blijft wel een aandachtspunt in een draf, ook met name de tweede ronde. Zo gauw als hij een beetje tot rust komt en zijn balans vindt, dan gaat hij mooi opwaarts en hij maakt die mooie ruime passen. Dus gezien zijn goede type en een goede draf wordt hij vandaag beloond met een eerste premie. Category 8, the Star Mass. We have here 3 entries. On the third place is number 20. A nice racial type, a nice off-standing neck, also a lot of manes. The conformation, good body line, but the top line could be stronger, especially at the loins and the croup connection. The quality of the legs is sufficient. Also the straightness is sufficient. The walk is good reach, but could have more suppleness and more power. The trot, good action in the hind legs, but stays too much on the forehand, so no invitation for the central curving. Then the second place, number 18, good racial type, nice shaped neck, also a lot of manes, conformation, good body line, also good top line. The walk is the reach is good enough, but should have more suppleness and more power. The trot also a good reach and powerful enough, but stays too much on the forehand, so go more uphill. So no invitation for the central curve. Then at the first place, number 19, a horse with a lot of stature, nice forehand, nice off-standing neck, a lot of racial type, good conformation, long line to long legs. The quality of the legs is good. The walk is, when he relaxes himself, he gets a good rhythm and a good reach, but it stays in the point of attention. But also the trot is good, nice roomy passes, good balance and going uphill. So for the good racial type and the trots, he gets the first premium. Ja, felicitaties. Komt u even bij mij, mevrouw Ebben. Mevrouw Ebben, komt u even bij mij. Kom eens even vertellen hoe dat het nou voelt. 2 prachtige stermerries natuurlijk in nummer 18 en 20. Maar natuurlijk een schitterende stermerrie in nummer 19. Mevrouw Ebben. Sophie hoor ik, kom even bij mij. Kom even live over heel de wereld uitgezonden. Want je kwam net zo blij de baan in, hè? Ja, was het een verrassing? Of vond je ze al de mooiste? Nou ja, tuurlijk, want het is jij gepaard. Maar nee, ja, je hoopt het gewoon. En je kijkt natuurlijk door de dag heen een beetje de uitslagen en denk je, oh, ik hoop het. Ja, ze laten het toch zien, dus dat is top. Ja, ze ging echt goed, hè? Ja, en op stand is ze al mooi en als ze dan gaat bewegen, ik kan me eigen voorstellen dat je heel erg geniet van het paard. Wat doe je met haar? Nou, dressuur, ga je, ja. Super. Morgen ook bij de Alraco selectiewedstrijd? Nee, ze heeft even genoeg nou. Je hebt groot gelijk, je gaat er lekker van genieten. En we zien haar natuurlijk vanmiddag nog terug voor het dagkampioenschap. Dankjewel. En natuurlijk een ereronde van deze 3 mooie stermerries. We beginnen met nummer 18 en 20. En dan ruimbaan natuurlijk voor de eerste premie stermerrie, nummer 19.
Onze volgende rubriek, rubriek nummer 10, is de rubriek Kroonmerrie. Ik zeg er geen S achter, want we hebben er eentje vandaag voor u. Een merrie die al heel wat heeft afgelegd. En vandaag komt kijken of ook zij een eerste premie en daarbij een uitnodiging voor de centrale keuring krijgt. Want voor merries die een eerste premie krijgen, al wat ouder zijn en ooit een veulen hebben gehad, is er zelfs de mogelijkheid om een upgrade te krijgen naar het modelschap. Dus daar komt vandaag catalogus nummer 21 een gooi naar doen. Informeren bij de stagiaire van vandaag, want ik had nog helemaal niet jouw naam gehoord. Thea Verhoeven. En Thea, jij bent hier namens de koepelvereniging Fokkerijzaken. Je doet de opleiding om alle paardenrassen dadelijk te mogen gaan keuren. En namens welk stamboek doe jij in eerste instantie de opleiding? Ik doe de opleiding vanuit het Fjordenpaardenstamboek. En alle mensen van de Fjorden komen nog een keer, als het goed is, naar een Friese keuring. Oh, want je gaat dus meerdere rassen bekijken. Ja, ik ga zelf... Doet het nog? Oh. Ik ga zelf naar de Friese, een paar van de Fjorden. En ik ga ook nog naar een keuring voor tinkers. Oh, dat klinkt heel goed. Maar misschien dat we je wel kunnen inkapen voor het KFPS, of niet? Ja, nou, ik vind het vandaag heel leuk. Dus wie weet dat ik wel vaker terug kan komen. Super, ik wens je in ieder geval heel veel plezier. Geniet met ons van de Friese paarden en natuurlijk ook van de fjorden.
Ja, kroonmerrie, het één na hoogste predicaat voor de merries te behalen. Dat wordt je natuurlijk niet zomaar. Dan moet zo'n beetje alles kloppen aan je paard. Maar is het vandaag voldoende voor een eerste premie, oftewel een uitnodiging voor de centrale keuring? We wachten nog even in spanning. Oké, de kroonmerries. Dat is de toprubriek van onze keuring. Het is een heel degelijke merrie, sterk gebouwd. Ook mooi evenredig gebouwd. Rastype is voldoende, kon hij iets meer luxe opdruk hebben. Beenwerk, goede kwaliteit. Ook in de draf gaat hij fenomenaal, heeft hij veel vermogen, mooi lichtvoetig. Kan heel makkelijk schakelen, dus dat wil ik graag zien. De stap, dat is toch het aandachtspunt, dan blijft hij toch wel wat kort. Soms heeft hij wat moeite met de regelmaat. Maar daar staat tegenover een IBOP met een stap van 7,5, dus dan vertrouwen we daarop. En krijgt hij daardoor vandaag een eerste premie. The category 10, the Crown Mare, there's one entry, number 21. She's a very strong built horse. Is good in the connection, strong in the connection. The racial type, nice outstanding neck. Could be have a little more luxury. The quality of the legs is good. She has a very powerful trot, can accelerate, and has a lot of bending and action in the hind joints. That's very good. The walk, at this moment she stays a little bit short and sometimes also throws with irregularity. But there is an IBOP, and there has she for the walk is 7,5. We take that in consideration. Then she becomes the first premium. Ja, prachtig resultaat. Mooie kroonmerrie. Eerste premiebeloning. En daarbij dus de uitnodiging voor de centrale keuring. Waar ze natuurlijk haar beste beentje voor gaat zetten om te kijken of ze een upgrade kan krijgen richting model. Maar deze uitnodiging is daarin de eerste stap die genomen moet worden. Dus daarvoor, familie Kempen, Elle, heel veel felicitaties en veel succes. Ze is natuurlijk prachtig, Elle. Ze kan geweldig lopen. Maar hoe is het karakter van zo'n kroonmerrie? Zij is een heel fijn paard, heel goed karakter. Zoals een Fries hoort te zijn eigenlijk, hè? Nou, dat hoor ik heel graag. Dus geniet ervan. En we zien haar vanmiddag natuurlijk terug voor het kampioenschap.
Ja, en dan is het ruim baan voor de enige volwassen heer vandaag. Rubriek nummer 12. Premiekeuring voor de Veulenboekerijen voor opname en hopelijk en mogelijk ook sterverklaring. En de ruin die dat komt doen vandaag is nummer 22. Hoppe van de Dembro Stables. Mooie naam. Een jonge Elias uit de modelmerrie. Stamboek model Sport AAA van Pier.
Eerste prioriteit is natuurlijk stamboekopname. Maar komt er nog een premie aan te hangen. Ook hij is enige in zijn rubriek, dus automatisch het beste ruin van de fokdag. Dus buiten dat je paard in een geweldige conditie wordt voorgesteld, krijg je bloemen, een mooie stalplaat, hopelijk een mooi kleur lintje en prachtige foto's natuurlijk. Ik kan het maar los hebben, hè? Oké, rubriek 12, de vullenboekruin, nummer 22. Een paard dat goed in het rastype staat, mooi gevormde hals heeft, ook een edel hoofd, mooi behang erop en de bouw. Is evenredig gebouwd, ook sterk in de verbinding. We hadden graag toch iets meer langgelijndheid gezien. Beenwerk heeft de vloeiende hardheid, ietsjes grof. De stap, ja, dan blijft hij toch een beetje kort gehaast. Hij mist de ontspanning, hij vindt niet de ontspanning. Dat zien we ook in de draf, heeft hij een hoog ritme, maakt hij wel ruime passen. Mist toch een beetje de balans. Gezien zijn goede type aan bouw wordt hij vandaag gepremeerd met een derde premie. En ook opgenomen in standaard natuur. Category 12, the 3-year-old full book geldings. It's number 22. Nice racial type, a nice shaped neck, also long enough, noble head, lots of manes. The conformation is good, strong in the connections. Could be more long lined. The quality of the legs is sufficient. The walk is a little bit short and high rhythm. Also the trot is high rhythm, but the reaches is sufficient. So for his racial type and conformation, he gets the third premie today. And taken in the stud book. Ja, een stamboekopname met een derde premie. Deze hopper van de Dembro Stables. Maar ik hoorde tijdens de keuring de eigenaresse verzuchten van ik ben zo blij met hem. Ben je toch nog steeds, hè? Ja, dat wou ik zeggen. Geniet even van je paard, ja.
Na deze keuring van de Veulenboek-Ruin gaan we even de baan iets rechthoekiger maken voor de veulens die we dadelijk gaan krijgen. Hopelijk vallen daar nog een paar mooie eerste premies bij. Dus we hebben even een kleine ombouwpauze. Mocht u zelf nog willen toiletteren of even een kopje koffie halen, dan is nu de gelegenheid.
Friese. Dus dat geeft ons weer moed om verder te gaan met de volgende rubriek. Rubriek 1, de premiekeuring van de hengstveulens. En in de baan hebben we daarvoor ook nummer 1, Ties Tetske LNZ. Een jonge Mathies uit een stermerrie van Andries.
Maar we gaan zo eens horen wat hij daarmee heeft bereikt. Hengstvullers, met nummer 1. Nummer 1. Ja, hij maakte een hele blije indruk. Hij was blij dat hij eens een keer los kon. Paard dat ook goed in trastype staat. Hals staat er mooi op, mooi verticaal. Ook veel lengte erin. Mooi edel hoofd. Daar scoort hij goed in de bouw. Is evenredig gebouwd. Mocht wel iets meer opwaarts zijn. Ruggetje voldoende sterk. Beenwerk heeft goede hardheid, is ook recht gesteld. Fractie gehoekt in de achterbeen. In de stap maakt hij een goede ruimte. Hadden we graag nog iets meer spronggebruik gezien. In de draf ook een goede houding, veel ruimte. Ja, was een beetje druk en gespannen. Beetje druk en gespannen. Beetje gespannen. Je moest daar toch net iets meer dragen zien, maar wel goede ruimte erin. De Veulen krijgt vandaag een tweede premie. The Colts, number 1, is a nice racial type, nice off-standing neck, also a noble head. Conformation is a little bit downhill, but long enough, and connections strong enough in the connections. The legs are hard and dry, also good straight. The walk has a good reach, but could have more power and more suppleness. The trot also has a nice attitude, nice reach, but could have more bringing hind leg under the body and more flotation. So overall, gets a second premium. Hengstveulens hebben we vandaag. En met catalogus nummer 2 krijgen we Tycho van de Boekense Weide in de baan. Hij is een zoon van Auwert uit een stersportmerrie van Onne.
Dankjewel. Nummer 2. Vulletje met heel luxe uitstraling. Mooi edel hoofd erop. Hals is verticaal. Mocht iets meer lengte hebben. En de bouw is evenredig gebouwd. Terugje kon iets sterker zijn. Beenwerk is heel fijn en heel veel hardheid. De stap heeft hij wel ruimte. Kon hij iets meer tact tonen. De draf heeft hij ook goede ruimte. Voldoende kracht. Daar hadden we graag toch iets meer ondertredend achterbeen gezien, zodat hij kon reizen in de voorhand. Maar overal krijgt hij ook de tweede premie vandaag. Colt nummer 2. Colt with a lot of luxury. Noble head. Conformation is sufficient long lined. The back could be stronger. The quality of the legs is very good, hard and a lot of luxury, fine legs. The walk is a good reach, but could have more rhythm. The trot also good reach, nice attitude, but should bring his hind leg more onto the body so can rise on the forehand. So overall gets a second premium. Ja, 2 hengstveulens vandaag in de baan, beide met een tweede premie. Betekent dat we geen kampioenschap gaan lopen tussen eerste premieveulens. Maar ik heb wel aan de jury gevraagd welk van deze tweede premieveulens is nu het beste veulen. En dat is het veulen wat nu in de baan staat. Nummer 2, Tycho van de Boekense Weide, is het beste hengstveulen Fokdag 2022 hier in Limburg. Felicitaties aan de familie Jansen. En dan gaan we verder met rubriek 2. Daarin hebben we ook 2 merrieveulens. Catalogus nummer 4 is afgemeld. Maar daarvoor hebben we in de plaats dadelijk wel catalogus nummer 23. Maar we gaan beginnen met catalogus nummer 3. Tiffany van Prijs. Zij is een jonge waander uit een stermerrie van Johannes.
Oké, de merrievullers. De eerste vullende baan nummer 3. Een sterk gebouwd vullen. Mooi lang gelijnd, ook goede bovenlijn erin. Fractie neerwaarts. De hals die goed gevormd is, iets zwaar. Het hoofd is ook sprekend. Beenwerk heeft een goede kwaliteit, is rechtgesteld. De stap aan het touwtje was hij wat terughoudender. Maar als hij vrij kan stappen, dan krijgt hij goede ruimte en toch wel een goede souplesse erin. Ook in de draf. Technisch loopt hij goed. Goed over de benen, goede ruimte erin, goede takt erin. Dus overal krijgt hij een eerste premie. Category 2, the fillies. The first entry, number 3, is a strong built foal with a good top line, also long lined. The racial type is good. Then good shaped neck. The head is noble enough. The quality of the leg is also good. The walk, when he relaxed, he had a good reach and a good suppleness. Also in the trot, he has a good reach and he had a good flotation. And enough going uphill, so overall he gets a first premium. Ja, en catalogus nummer 3 blijft natuurlijk een beetje in de buurt van de baan. Maar eigenaar van catalogus nummer 3 heeft nog een ijzer in het vuur. En dat heeft hij met catalogus nummer 23. Dat is Virginia van Prijs, een jonge waander uit een merrie van Verder van Horp. En ik was natuurlijk net bij catalogus nummer 3 vergeten te vertellen dat dat Tiffany van Prijs was. Ook een jonge waander uit de merrie van Johannes.
Merries met 2 veulens die altijd bij elkaar lopen. Is ze de moeder zat, gaat ze gewoon even richting de tante. Maar alles netjes verlopen. De touwen zijn zo gemaakt dat ze breken. En ze is een beetje, ze is een beetje onder de indruk. Ze blijft nu mooi bij de merrie, maar ze neemt weer even een sprintje richting uitgang. Ik wil dat ook goed in het rastype staat. Mooie royale voorhand heeft, goed gevormde hals. En de bouw voldoende lang gelijnd. We hadden hem graag iets sterker in de middenhand gezien. Beenwerk is voldoende kwaliteit, maar vrij gehoekt in de achterbeen. Stappen voldoende ruimte en tact. We hadden graag iets meer kracht gezien. En in draf heeft hij ook voldoende ruimte en lossigheid. Hij blijft een beetje op een voorhand lopen. Het voorbeentje mag hij ook meer uitleggen. Overal krijgt hij een tweede premie. Nice racial type, nice off-standing neck, also good shaped, noble head. The conformation is long line, but he could be stronger in the back, especially in the loins group connection. The quality of the leg is good. He's very sickle-hocked in the hind leg. The walk has a good reach, good rhythm, but could have more power. The trot also good reach, but stays a little bit downhill. And the foreleg could be the reach better. So overall, the second premium. Natuurlijk automatisch dat catalogus nummer 3, Tiffany van Prijs, beste merrieveulen van vandaag is met haar eerste premie. En daarmee ook automatisch beste veulen van de dag. Dus we nodigen graag de heer en mevrouw Prijs uit in de baan met hun mooie eerste premieveulen Tiffany van Prijs. Ja, maar dit is wel grappig. Andere paard uit handen wil nemen van meneer Prijs, dan vragen wij of hij nog even de ring in wil komen voor de felicitaties. Ja, zoiets, ja. Ja. En of het ver rijden was naar Limburg. Ja, ja. U mag binnenkomen met uw mooie eerste premie merrieveulen. Want al was het maar een klein rubriekje, kwaliteit verloochent zich niet. Draai me een beetje om richting livestreamen. Eerste 3-jarige, want die moet nog even gehuldigd worden. Ik heb het mezelf makkelijk gemaakt. Mijn Duits is niet zo goed, maar we hebben natuurlijk een internationaal jurykorps. En ik heb dus Ulrike gevraagd om even een woordje te vragen aan Thomas.
Ja, danke schön. Wir sind ja für alle Fälle gerüstet hier. Thomas, ich wollte fragen, wie war die Anreise aus Deutschland? War es sehr weit? Nee, gut, ist nur eine halbe Stunde entfernt. Prima. Wir freuen uns sehr, dass du den Weg hierhin gefunden hast, aber ich muss natürlich auch sagen, wir vermissen dich bei uns in unserer Region und hätten auch gerne bei uns so ein schönes Wanderstutfohlen präsentiert bekommen. Aber total schön mit deinen beiden Fohlen. Bist du zufrieden mit dem Urteil der Jury? Ja, auf jeden Fall. Und bist du auch damit zufrieden, dass dieses das Bessere von den Zweien ist, oder würdest du es anders sehen? Ich würde das andere vorsetzen, aber jeden sein Geschmack. Okay, danke schön. Nou, super. 2 veulens in de strijd, waarvan 1 eerste premie hier dus gehuldigd. En daar hoort nog een hele mooie sjerp bij, meneer Van de Voorzitter. We zijn hem helemaal vergeten. Rennen. Hij ligt bovenop. En zoals Thomas al zei, voor hem is het vanuit Duitsland maar een half uurtje rijden hier naar de Fokdag in Limburg. En hij gaf ook aan dat hij stiekem met andere veulen boven deze had geplaatst. Er komt nog een prachtige sjerp om de merrie te hangen. Dus Ingrid, geef hem 1 minuutje. Ja, als je dan mooie baby's maakt, dan krijg je een sjerp om. En natuurlijk voor deze kampioen een mooie ereronde. Nog terug voor het algeheel dagkampioenschap. Maar eerst gaan we over tot de huldiging van de beste 3-jarige. Dat is catalogus nummer 12. Die hoeft nergens meer om te strijden, is automatisch beste 3-jarige. En die gaat dus ook vanmiddag meedoen voor het algeheel dagkampioenschap. Wij gaan de merrie nu dus ook niet laten lopen, want zij mag nog haar beste beentje voorzetten in het dagkampioenschap. Maar we gaan natuurlijk de merrie wel in het zonnetje zetten met een mooie sjerp en met een blije eigenaar. Mag er maar gewoon bloemen mee en dan krijgen ze op. Ja, daarom. Moeten we hem in huis nemen. We moeten er maar 2 meter hebben, toch? Nee, 4 jaar en dagkampioenschap. 4 jaar en ouder is een kampioenschap. Ja. En dan dagkampioenschap. Dus moet nog 3 bossen. Ja, 1. Reservekampioen, kampioen en... Ja, als je reserve ook doet dan, ja.
Nou, daar is ze weer. Nog net zo mooi als eerder vandaag. Eens kijken of Willem ook nog net zo mooi is. Want dan mag hij zich bij zijn paard vervoegen. En de felicitaties in ontvangst nemen voor beste 3-jarige. En de dag is nog niet voorbij. Nee, zo werkt het niet. Ja, die gaan toch iets vaker met paarden om, meneer de voorzitter. Keurig. We gaan haar geen ereronde laten lopen. We gaan even mooie plaatjes schieten. Want zij mag dadelijk natuurlijk nog mee gaan strijden voor het algeheel dagkampioenschap. Toch wordt je automatisch mooier als je met een Fries paard op de foto gaat, hè? Ik zie het gewoon gebeuren. Dus de felicitaties. En we zien haar zo nog terug. We gaan wachten op catalogus nummer 19 en 21, die eerst gezamenlijk gaan rondstappen. Want zij mag dadelijk nog gaan strijden voor het algeheel dagkampioenschap. Dit was alleen even de huldiging als beste 3-jarige. We gaan nu kijken naar het kampioenschap van de 4 jaar en oudere merries. Catalogus nummer 19 en 21 komen gezamenlijk in de baan, gaan rondstappen. Maar eerst maar eens gezamenlijk rondstappen.
de baan. Stappen dus. In de baan stappen dus rond catalogus nummer 19 en 21. Zij verlaten daarna allebei even de baan en komen in draf 1 grote ronde terug voor de jury. Ja, ja. Mocht u blij worden van wat u ziet, mag u natuurlijk applaudisseren. Maar hou het rustig, kijk of de paarden het aankunnen. Teruggestapt in de ring. Allebei vandaag bekroond met een eerste premie. Kampioenschap 4 jaar en oudere merries. Oké, kampioenschap 4 jaar en ouderen. We hebben hier 2 kwaliteitsvolle paarden terug. De nummer 19, heel mooi rastype, ook modern gebouwd. Goede stap erin. In de draf veel ruimte erin, mocht net iets meer de balans vinden. Ze was toch weer iets hectisch. En dan nummer 21. Ook een degelijke merk, sterk gebouwd. Mocht misschien iets meer het gouden draadje hebben in het rastype. Maar de stap, voldoende stap. Voldoende stap. En vooral in de draf fenomenaal. Heel sterk achterbeen.
heel veel vermogen. Moet ook niet snelheid hebben voor goed te kunnen draven, dus heel makkelijk draven. En daarom wordt hij vandaag ook de kampioen bij de 4-jarige, nummer 21. Proficiat. En mooie reservekampioen, nummer 19. Heel mooi type, moet net iets sterker worden in de beweging en dan komt hij naar de toekomst zeker ook weer in de hogere categorie terecht. Proficiat aan eigenaar. The championship of the 4-year-old and oldest, we have 2 horses back. Number 19, very nice racial type modern conformation. Good walk and good trot, and then number 21 also strong horse, very strong top line. Also the walk is sufficient. The trot is very powerful and very strong from behind and going uphill. And because that is number 21 the champion and the reserve number 19. Congratulations. Ja, prachtig, prachtig. Een mooie kampioen en een hele mooie reservekampioen. En dan zijn de deelnames voor het algeheel dagkampioen ook bekend. Daarvoor zijn natuurlijk uitgenodigd het veulenkampioen, nummer 3. De kampioen van de 3-jarige, nummer 12. En natuurlijk deze kampioen en de reservekampioen van de 4 jaar en ouderen, nummer 21 en nummer 19. Die worden stukken knapper met een mooi paard ernaast. Maar het feest is nog niet voorbij. Zoals gezegd, we gaan nog het algeheel dagkampioenschap uitmaken. Daarin strijden dus het merrieveulen, de 3-jarige en deze 2 4 jaar en oudere merries.
los, oder? Drie kampioenen en een reservekampioen. Gaan dadelijk allemaal even de baan verlaten. Het veulen mag dan losgeknipt worden. 1 grote ronde in draf. Wachten is even op een voorbrenger die de merrie zal gaan begeleiden. Thomas heeft wel goede schoenen aan, maar ik weet niet of hij het gaat doen. Ja, es geht los. Ja, super, dankjewel. Nu in de baan krijgen we de kampioen 3-jarige, catalogus nummer 12. Ja, dat was nummer 12. En zij gaat gevolgd worden door nummer 19. De reservekampioene 4 jaar en ouder.
Ja, mooi. En als laatste paard voor dit kampioenschap in de baan krijgen we de kampioen 4 jaar en ouder, catalogus nummer 21. Ja, prachtig. Ik ben blij dat ik geen jury ben. Vandaag in ieder geval. Alle 4 de kandidaten voor de titel mogen weer terugkomen in stap. En ik denk dat we het erover eens kunnen zijn dat misschien maar een kleine keuring, niet heel veel deelname, maar wat een prachtige kwaliteit vandaag in de baan tijdens deze algeheel dagkampioenschap. Ik ga de microfoon vast overgeven aan voorzitter van de jury, Jan Hellings. Want ik ben benieuwd of hij alvast iets of iemand de baan uit gaat sturen. Ja, jij mag dat doen. Oké, dankjewel. Ja, dus Jolanda zegt, ik moet er 2 paarden overhouden, dus 2 de baan uitsturen. Ja, het zijn 4 kwaliteitsvolle paarden. Dus eigenlijk wil je ze alle 4 opstellen. Maar ja, we moeten dan toch een keuze maken. En dan gaat het de kleine details een stuk meespelen. Dus je zoekt eigenlijk het meest complete paard. Die aan ons fokdoel beantwoordt. We hebben ze allemaal goed kunnen bekijken deze morgen en deze middag ook weer. Ook jullie thuis denk ik, dat is de meerwaarde tegenwoordig dat je livestream kunt volgen. Dus er zitten hier veel mensen langs de kant, maar waarschijnlijk nog veel meer thuis aan de computer. Dus iedereen heeft er zijn keuze. Onze keuze is gemaakt dat nummer 12 en 21 kunnen binnenblijven. De nummers 3 en 19 heel hartelijk bedankt. Het zijn goede kwaliteitsvolle paarden. Maar we hebben de keuze gemaakt op deze 2. En dan wie wordt kampioen? Een reservekampioen. Voor ons het meest complete paard. Goed rastype, modern gebouwd, heel makkelijk stappend. En gigantisch dravend, mooi opwaarts, sterk van achteren, heel makkelijk schakelend. En dit wordt kampioen en dat is nummer 12. Gefeliciteerd. En de reserve wordt dan nummer 21. Zeker in het draf was hij zeker niet minder. Ook heel sterk gebouwd. Het is een beetje de stap dat hij daar wat meer ruimte mocht maken. Dat is het kleine verschil dat er zit. Maar het zijn 2 kwaliteitsvolle paarden. En een goede reserve. En ook een prachtige kampioen. Eigenaren, gefeliciteerd. Okay, for the people abroad championship, we had 4 horses in the arena, number 3, 12, 19 and 21. We're looking for the most complete horse, the champion and reserve champion. Number 12 is the champion. It's a very nice racial type, modern build type, also good legs, very good walk and a very special trot, very power from behind going uphill, but also nice foreleg. So he's the champion, congratulations. And the reserve champion, number
21, a very strong built horse, also a good type. The walk could be a little bit have more reach, but also very powerful trot, very powerful from behind going uphill. And so that was the little difference between the champion, the reserve champion, the reach and the walk, but both very high quality horses. Congratulations. Ja, de felicitaties natuurlijk aan Willem Lokhorst met weer een prachtig fokdagkampioen. En deze keer is dat geworden Lot van de Meijkade, de jonge mennen uit de Stermerrie van Tjalle. Onze welgemeende felicitaties. Die moest er even achteraan natuurlijk. De felicitaties van de juryleden, daar komen ze aan. Verantwoordelijk voor deze dag. Ik neem aan een prachtig verlopen dag. Met name voor de kampioenen hier natuurlijk in het midden. Jan Hellings, Manuel Gasseling, Ulrike Bijsner en de stagiaire Thea van vandaag. Heel erg bedankt. En het laatste woord, voordat we de ereronde gaan doen, is natuurlijk voor de voorzitter Frank van de Boogaard. Dankjewel Jolanda. Met kippenvel sta ik in deze ring. Mooi, prachtige kwaliteit. Goede paarden, goede mensen, zeer goede voorbrengers. Leuk publiek, ook al was het maar klein. Nu blijkt toch dat een Limburg groots kan zijn in kleine dingen. Een keuring hoeft niet altijd fenomenaal en gigantisch te zijn om goed te zijn. Hier is vandaag weer gebleken dat het door klein te zijn ook groot kan zijn. Wij hopen dat iedereen dit ziet en voor een volgend jaar massaal met de paarden weer naar Limburg komt. Dan maken we er een gigantisch feest van. Iedereen bedankt en tot ziens.